Ik dacht, laten we eens beginnen vandaag met een vraag. Waar ik vanochtend in de auto nog aan moest denken. Weet jij waarom je jezelf niet kan kietelen? Waarom kan je jezelf niet kietelen? Nou, kom op. Waarom kan je jezelf niet kietelen? Wat zeg je? Je remt jezelf, ja, wat zei je daar? Exactly, er zit geen verrassing in. Dus als ik mezelf kietel, hè, en dan denkt dat lichaam van, ja, hè, meneer Rozengaard, dat zal allemaal wel. En die filtert inderdaad die informatie weg. Terwijl, als je nu je buurman of je buurvrouw gaat kietelen, dit is hopeloos, hopeloos. Ze doen helemaal... Ik geef je een gelegenheid om iets te doen. Oké, als je je buurvrouw of je buurman kietelt, krijg je dus wel een ervaring. Ja, oké, goed. We proberen het er nog een keer. Maar dat is iets, dames en heren, iets ontzettend fascinerends. Dus kennelijk zijn er bepaalde ervaringen, hè, naar Mars gaan of een ander kietelen, die je niet alleen kan. Je hebt elkaar nodig om die ervaring te voelen. Dat zit gewoon in ons lichaam geprogrammeerd. En misschien is het een heel simpel voorbeeld, maar het toont wel aan dat in die zin er nog heel veel te ontdekken is. En voor mij, weet je wel, is dat ook de essentie? Daar gaat het ook over als je het hebt over innovatie en duurzaamheid en nieuwe wereld. Dat is niet alleen die techniek, dat is niet alleen het geld. Dat is niet alleen of het mag of dat het kan. Maar dat is denk ik dat we het verlangen moeten omarmen om te gaan ontdekken. En daarin is gewoon nog ontzettend veel te leren en te maken. Het spannende van vandaag de dag, en we begonnen net al over dat lichten uitzetten, is dat dat vandaag de dag ook ontzettend nodig is. Want vandaag de dag, weet je, die oude systemen zijn aan het crashen. Qua economie, qua energie. En tegelijkertijd de nieuwe wereld is nog een beetje, hoe moet ik dat nou zeggen, een beetje onduidelijk. We weten nog niet precies hoe die eruit gaat zien. We zijn er ook een beetje bang voor. Dus we zijn die nieuwe wereld eigenlijk aan het prototypen. We leren, we falen, we updaten, we passen aan. En ondanks dat dat misschien een beetje eng is, dwingt het ons ook weer, en dat is het leuke denk ik, om weer creatief te zijn. Om weer opnieuw vragen te gaan stellen en met nieuwe oplossingen te komen. Dat is jullie speelruimte. Dat is jullie vrijheid, om het zo maar te zeggen. En ik wil jullie vandaag een aantal voorbeelden laten zien over wat ik denk hoe de wereld eruit zou moeten zien. Maar ook een beetje dat proces laten zien. Hoe ga je nou van idee naar ding en wat is de beauty en de bullshit die je tegenkomt om daar te komen? Maar voordat we daar induiken, dacht ik, we gaan niet alleen over die toekomst hebben. Maar waar de toekomst is, is er natuurlijk ook verleden. En ik wil beginnen met een kort filmpje. Ik heb hem ook getoond in Zomergasten aan het begin. Maar hij is zo goed dat ik hoop dat jullie me het verontschuldigen dat ik hem nog een keer laat zien. Frans Promet en zijn dochters, die een hele simpele, bijna banale vraag aan de man en vrouw op de alledaagse straat stellen. Gemaakt in 1999. Heeft u een mobiele telefoon? Nee. Waarom niet? Nou, dat heb ik niet nodig, want ik word toch niet gebeld of zo. Heeft u een mobiele telefoon? Nee hoor, heb ik niet. Waarom heeft u er geen? Nou, ik zie er nog niet van in. Dat ben je op de fiets en dan word je gebeld. Vind je het belangrijk om altijd bereikbaar te zijn? Stel je voor. Niet. Ik ben niet zo belangrijk. Ik heb een gewone telefoon, waarvoor moet ik een mobiele hebben? Dat is handig. Maar als ik ergens strand, dan is er ook altijd ergens wel een telefoon zelf, een boerderij met een boer met een telefoon. Ik heb al een antwoordapparaat, dus thuis ben ik altijd al bereikbaar. Of ik dien dan terug te bellen als er is gebeld, maar ook nog eens onderweg. Als ik in de trein zit of in de auto gebeld worden of zelf kunnen bellen, vind ik niet nodig. Het lijkt me helemaal niet leuk om altijd bereikbaar te zijn. Ik ben student en ik heb een antwoordapparaat en dat is prima. We hebben het jaren zo gedaan en ik vind het wel goed zo. Ik heb een buzzertje voor hoognodige problemen, denk ik. Maar ik hoef niet continu zo'n piepding op een terrasje te hebben en zo. Als mensen mij bereiken willen, dan kunnen ze dat met een brief doen. En ja, ik weet nu al dat ik hem overal laat liggen. Ik laat hem vallen. Ja. Ik ben ook gelukkig zonder. Ja, wow. Ze sturen maar een brief. Nee, maar dit is zo heftig, vind ik. Dit is 10, 15 jaar geleden. Hè? Dus je ziet iets wat we totaal normaal en natuurlijk vinden,
toen heel vast leek, heel statisch. En nu, die telefoon, kom op, dat is het ding waar je bijna mee in slaap valt, letterlijk. Het is je buddy, het is waar je mee deelt, waarmee je ontdekt. Dus en dit vind ik zo fascinerend, de les van Bromet voor mij, het bewijs van Bromet, is dat onze wereld verandert. Iets wat we nu abnormaal vinden, kan totaal normaal zijn in 10, 15 jaar. Dat is niks. En dus de uitdaging, denk ik ook voor jullie, hè, als jong management, is dat als je een idee voorstelt en je baas of je vriendin of je vrouw of je man of whatever is een beetje sceptisch aan het begin, je mag altijd deze les onthouden, weet je wel. We zijn in verandering en daarin zit je speelruimte. En daarin gaat het om techniek, maar ook om het lef te hebben om in nieuwe ideeën, in nieuwe dromen te investeren. Nou, ik doe dat als kunstenaar, als maker, als uitvinder, als entrepreneur ook. Waarin ik geloof, ik hou van techniek. Weet je, we kunnen naar Mars, we kunnen delen, we kunnen dingen maken. Maar tegelijkertijd, we zitten in een soort struggle, een soort strijd daarin. Die techniek wil ook weer dingen van ons. En ik vraag me altijd af, wat gebeurt er nou als die techniek uit dat beeldscherm springt en een echt onderdeel wordt van de dingen die ik draag, de wegen waar we overheen rijden? Ik geloof niet meer dat we over 10, 15 jaar naar zo'n bloody schermpje zitten te turen, weet je wel. Ik denk dat dat steeds meer onderdeel van ons wordt. Of we dan meer machine of meer mens worden, dat is een andere ethische vraag. Maar hoe ziet die wereld eruit? En we begonnen daarover na te denken. Soms werken we in opdracht, hè, dus een burgemeester of een private collector of een stad komt naar ons toe en zegt, kan je iets maken? Maar wat we ook als studio doen, hè, met een team van ontwerpers en techneuten, is dingen zelf maken. Want de klant is dom. De klant wil eigenlijk het succes van wat je al hebt gedaan. En dat is gewoon suf, weet je. Dan ontwikkel je niet. Ja, nee, dus je moet investeren in je eigen idee, anders kom je nooit vooruit. Dus dit is typisch zo'n project. Ik zal je zo even de opdrachtprojecten laten zien. Maar dit is typisch zo'n project dat we niet een nieuwe Audi kopen, maar eigen geld steken in onze ideeën. Hè? Zoals een goede entrepreneur ook betaamt, wat mij betreft. Waarin we eigenlijk een materiaal ontwikkelden wat van transparantie kan veranderen. Van wit naar transparant. Een liquid crystal, LCD-technologie, wat we hebben leren kennen en hebben doorontwikkeld. En we besloten daar jurken van te gaan maken. Om na te gaan denken over een soort digitale huid, digitaal kippenvel. En hier zie je een kort filmpje waarin gekoppeld aan de hartslag van het model wat ze draagt meer of minder transparant wordt. Dus hoe moet ik dat nou netjes zeggen? Hoe opgewonderder, hoe leuker ze iemand vindt, hoe meer ze van zichzelf toont. Van wit naar transparant. Of van zwart naar transparant. Dus ik vond het wel heel moedig dat Charlotte net naar vroeg. Maar daar komen we zo even op nog. Ja, zij begon. Ik doe niet. Anyway. Dus dit was interessant. Dus we zetten het online. Het werd een ziljoen keer gedeeld. En het spannende eigenlijk was, mensen raakten er enthousiast over. Mensen begonnen na te denken, hey, hoe kan die technologie intiemer, persoonlijker zijn? En ook mijn rol als maker. Hier zie je, hè, onze koninklijke hoogheid Maxima, toen nog prinses. Een zelfverklaard modefreak uiteraard, hè, met die prachtige jurken. Waarin ik in een bepaald moment een suggestie op dit moment aan haar maak, dat we een speciale royal version voor haar zouden maken. En je ziet aan de op de blik van haar gezicht dat het misschien niet het beste idee is wat ik ooit heb. Maar ze was wel heel cool. Ze was wel cool. Toen zei ze, ja, Daan is allemaal leuk en aardig, maar dan moet je niet alleen iets voor vrouwen doen, dan moet je ook iets voor mannen doen. En ja, hè? Ja, nou, oké, point taken. En dus nu zijn we bezig met een pak voor mannen. Maar dat wordt alleen maar transparant als je liegt. Het verkoopt verschrikkelijk, maar we geven dat aan bankiers of politici. Whatever. Daar kunnen we het zo nog even over hebben. Enfin, maar dus, zo'n project begint. Weet je, het begint. Er zit geen ROI of LOI, of het begint gewoon. En het grappige is dat je triggert een business. Dus een anderhalf jaar later, het begint als kunst, maar het raakt industrie. Een anderhalf jaar later kreeg ik een belletje van Lacoste. Lacoste ken je, dat beetje dat suffige Franse krokodil fout nationalistisch merk, wat gewoon super conservatief is.
En zij begon... Ja? Ja? Oké. <Okay. laughs> Ik ben blij dat jullie er ook zo over denken. En die belde ons op. En ik was... ik denk, wat moeten die nou van mij? En die zeiden, Daan, we've watched your movie 2 years ago... and we did not understand it at all. But, okay, we have a problem. We don't like the future. We are being copycat like crazy. We are spending 3 million euros per year on lawyers to defend, to protect. Because the copycats are becoming so good, but they fall apart after 6 months. And then people think it's us, etc. They become mad. So we don't like future. Dus wij begonnen met hun te praten. En eigenlijk hebben we gezegd, oké, stop eens 3 miljoen per jaar te steken in beschermen wat je hebt. Maar ga eens 500.000 steken in wat er gaat komen. De toekomst van het polo shirt. Ja, een paar sessies mee gehad. En op een gegeven moment merkte je ook, zat er een soort transitiemoment in hun kop. En 6, 7 maanden later belden ze ons nieuw op. En toen zeiden ze, hey Daan, we hebben erover nagedacht. En we hebben een filmpje gemaakt waarvan de helft nog niet kan. Maar de helft wel. En die willen we graag gaan maken. En dat is dit filmpje. Toekomst van het polo shirt. Is it so fair? Ja. Dit kan ook. Dit kan ook. Oké, dit kan nog niet. Oké. Maar dit kan weer wel. Ja. En dat is natuurlijk wel heel spannend, want opeens zo'n traditioneel merk gaat investeren in nieuwe ideeën, maar ze veranderen ook qua business. Ze verkopen niet alleen maar textiel, ze gaan opeens kennis of persoonlijke kennis verkopen. Dus daarin zie je transitie. Het begint creatief, maar het raakt altijd de realiteit van vandaag. En dus zo kan je gaan prikkelen, zo kan je gaan kietelen, om het zo maar te zeggen. En het grappige is dat je daardoor ook met een partij in aanraking komt, waarvan je aan het begin denkt van ja, suf, saai, het zal wel. Maar juist die zorgen voor de versnelling. Dus het koppelen tussen kleine en grote bedrijven, of het koppelen tussen technologie en een sector die daar misschien niks mee te maken heeft, helpt je om die dromen te realiseren. En dat is iets wat ik onwijs heb geleerd. Of hier natuur en techniek met elkaar versmelten. Dit is Lotus. Dit is feitelijk wat ik de hele dag in de studio doe. De testen. Dus eigenlijk 37 graden van je lichaam zorgt ervoor dat het openvouwt. Hè, als een bloem. En als het weer koud wordt, krimpt het weer. Alles doet dat. Hè. Dit gebouw, de stoel waar je op zit, je lichaam. En wij begonnen na te denken over natuur in de toekomst. Wat betekent dat nou in die harde stedelijke omgeving waar jij en ik elke dag in leven? En ook hierin kregen we weer een vraag. In dit geval vanuit Liel, de burgemeester. Een stad die letterlijk heel veel geld steekt in dit soort cultureel erfgoed. Hier zie je Santa Marie Madeleine, begin 1700. Prachtig gebouw, wordt ook heel goed onderhouden, er zit heel veel liefde in. Alleen er is één groot probleem met dit gebouw en alle culturele gebouwen in Lille, en ook in Frankrijk misschien wel, namelijk... Sorry? Zure regen? Nee. Dit gaat nog dieper dan dat. Er gaat bijna niemand heen. Ze zijn stil, ze zijn disconnected van het dagelijks leven. Er komt af en toe een verloren toerist, maar niemand kijkt er meer naar. En die burgemeester raakte daar heel gefrustreerd over. Die belde me op en vroeg, Daan, kan je iets maken om die plek weer tot leven te laten komen? Dat mensen weer gaan kijken. En ik vond dat eigenlijk een hele slimme vraag van haar. Weet je, ik denk, oh wauw, weet je, je vraagt niet een dune of een intimacy of een smart highway, maar je stelt een open vraag. Dan ga ik ook weer denken, dan ga ik weer lopen rennen en jagen. En toen hebben we voor hun de eerste Lotus Dome gemaakt. Dit is binnen in de kerk.
sluit weer als je weggaat. Het toont plekken die voorheen te donker waren. Koppeling tussen mensen. Dank je. 14.000 bezoekers in 4 weken, weet je wel. Dus ja, ik heb liefdesbriefjes van 15-jarige chicks gekregen, weet je wel. Ik heb ze hangen in de studio, als je wil kijken. Is niet interessant trouwens, maar anyway. Dus door wat ik wil zeggen is, door iets van de toekomst daar te plaatsen, ga je dus het verleden weer ontdekken. Dus de innovatie, het gaat niet over nieuw en beter en factsheet, het gaat over koppelen. Het gaat over koppelen tussen oud en nieuw. Tussen de droom en de factsheet. Tussen het idee en het businessplan. En dus doordat je door die kerk heen loopt en het lichtje volgt, ga je weer opnieuw kijken naar de glazenlood, naar de schilderijen, naar de stenen engeltjes. En dat is iets wat ik onwijs heb geleerd van dit project in die zin. En dus diezelfde koppeling tussen ja, oud en nieuw. Dat is flauw, dat is heel flauw, ik weet het. Maar oké, tussen de kunstenaar en de wegenbouwer maakte ik ook daarin, waar we begonnen na te denken over de wegen van de toekomst. Hoe kan het nou dat als we praten over toekomst en over mobiliteit en innovatie, iedereen zich altijd focust op die auto? Die mag duurzaam en sexy en glamour en et cetera zijn. Maar die weg, die zit in een soort pishoekje. Die moet goedkoop, onderhoudsvriendelijk, hè? Niet lekker rustig laten zijn. Terwijl die weg, die bepaalt natuurlijk veel meer ons landschap. Dat is feitelijk wat we zien als we in die auto zitten. Kan die niet duurzaam zijn? Kan die niet een interface van informatie of ervaring of cultuur zijn? En dit is eigenlijk een verhaal wat ik zelf ben begonnen, waarin ik begon na te denken over energie-neutrale verlichting, over poëtische landschappen. Kijk naar onze kinderdijk, kijk naar onze afsluitdijk. Dat zijn trotse iconen. In het buitenland zijn ze daar onwijs nieuwsgierig naar. Maar hier, ja, misschien begrijpen we dat nog niet zo goed als Nederlander zelf, maar er zit heel veel potentie in. En ook hier begonnen we gewoon daarover na te denken. En eigenlijk net zoals dit toonde ik op een gegeven moment in een lezing mijn liefde voor die nieuwe landschappen. Maar wat ik niet wist, is dat deze meneer op dat moment in die zaal zat. En dit is concerndirecteur van Heijmans, een van de grotere wegenbouwers hier in Nederland. En die zat in de zaal en die zat zo te kijken van, oh shit, dat zijn wij. Weet je, dat is mijn vak, dat is mijn vakmanschap. En om een heel lang verhaal kort te maken, die begon ons te bellen, kunnen we dingen samen doen? Aan het begin vroeg hij natuurlijk, wat kost het? Precies, ja. Hè? Nou, dat vond ik niet interessant. Dus we hebben die vraag ook een beetje ontweken, om het zo maar te zeggen. Maar heel duidelijk gezegd, je gaat niet investeren in een product, maar je gaat investeren in een proces. Mijn team van ontwerpers en die van jou gaan samenwerken om die ideeën mogelijk te maken. En dat is nu het traject van de komende 5 jaar, waar we allebei in investeren om niet 1 idee, maar 20 ideeën mogelijk te maken. Dit is wat we nu aan het bouwen zijn. Can save energy while improving road safety. And will debut mid-next year. Glow-in-the-dark road markings use photoluminescent paint, which charges during the day and can light roads for up to 10 hours at night. The temperature-responsive road paint shows ice crystal patterns when temperatures fall below zero to warn drivers of slippery roads. Interactive lights light up when vehicles approach and dim as they pass by, saving energy when there is no traffic on the road. Wind lights get energy from roadside pinwheel generators. They light up using the draft produced by passing vehicles. Induction priority lanes are layered with induction coils under the tarmac to recharge electric cars as they drive. The various technologies will be introduced in the Dutch province of Brabant starting mid-2013. En dus begonnen we. Dit is ook typisch zo'n project. Ja, ik kan daar echt 1,5 uur over praten. Hè. Als je van idee, hoe ga je van idee naar ding? Je kan jezelf 3 jaar lang in een lab opsluiten en dan zeggen, tada! Maar ja, dan is waarschijnlijk die wereld al veranderd. Dus wat je gaat doen, is je draait pilots. Je pakt een stuk weg, je gaat testen. In dit geval Glowing Lines lopen van mei tot en met 20 oktober. Is de pilot definitief. Waarin we leren, waarin we fouten maken, waarin we upgraden, waarin we aanpassen. En dit is een van de eerste testen van 2 weken geleden. Ja,
energie-neutrale verlichting, maar ook gewoon mooi. Weet je? Maar ja, mag ik dat gewoon zeggen? Ja, ook gewoon mooi. Weet je? We hebben mensen die er langs rijden, die zetten stiekem hun koplampen uit. Hè? Zodat ze echt door een sprookjesbos heen rijden. Ja, wat het niet echt veiliger maakt, maar ja, oké, dat is... Daar verzinnen we alweer wat anders op. Maar ik moet dat soort dingen ook gewoon niet zeggen eigenlijk natuurlijk. Hè? Maar oké. En ook hier zo'n minister, zo'n overheid wil ook wel. Hè? Melanie Schultz van Infra. Weet je, we klagen daar vaak over van de overheid en ze willen niet. En, ja, klopt. Maar je moet hem anders aanpakken. Je moet niet gaan vragen, je moet gaan verleiden. Je moet gaan bottom-up, je moet met voorstellen komen. Weet je, als je gaat tennissen hè, in je eentje, dan heb je zo'n balmachine die van die tennisballen zo naar je uitspuwt. Weet je wat ik bedoel? Nou, dat moet je zijn. Je moet een soort voorstellenmachine zijn. Nee, maar serieus. Gewoon van, hey, toekomst van mobiliteit, toekomst van energie, toekomst van gezondheid, toekomst van informatie. Waarom was het niet zo? En vanuit daaruit moet je hem tastbaar maken. En dan willen ze wel. Dus nu heeft ze gezegd, oh, oké, kan je dan ook gelijk nadenken over de afsluitdijk 32 kilometer. Weet je? Maar dat had ze nooit een jaar geleden gedaan. Dus je moet niet wachten, want niemand gaat jou opbellen en zeggen, hey, kan je dat eens doen, Daan? Maar in die zin, je moet gaan bouwen, slimme partnerships gaan maken. Maak het tactiel, trek het in een ervaring. En vanuit daaruit komt de wil om door te groeien. En dus, terwijl dit project ook internationaal wordt uitgerold en de ideeën verder worden ontwikkeld, 20 ideeën van proto naar product, vind ik eigenlijk waar ik het meest trots op ben, is niet zozeer dit, blij minister, oké, ook leuk, maar is eigenlijk dit. オランダ、とっても今未来計画。オランダで今年話題になってるのは、一部の地域であのスマート高速道路ができるんですよ。電気自動車の充電が自動に走りながらできる。走りながらできるの。はい、そうです。その他にもオランダでは車の接近を察知して照明が点灯する道路や風力発電を利用した街灯など、未来に向けてエコな取り組みが行われています。 Ik heb eigenlijk nog steeds geen idee wat ze nou precies zeggen. Dus ik hoop echt dat het goed is, want anders... maar dus opeens raken mensen heel enthousiast over een landschap, weet je, over een omgeving. En we krijgen brieven van kinderen van 15 jaar of van wetenschappers van 80 jaar, ook met een eigen idee. Dus je zet een beweging in gang. Het gaat niet om mij. Het gaat niet om mijn idee. Het gaat om het delen, om het bouwen en om te gaan prikkelen. En dat is zo spannend dat je op het moment dat je kennis en openbaarheid en teamverband werkt, dan gaat dat een soort energie krijgen die je nooit in je eentje zou kunnen. Maar ook hierin specials, keep it special. Niet gelijk weer de 5000 kilometer en de sheiks uit Qatar die bellen wat kost 1000 kilometer beantwoorden. Ook, hè, ook. Maar leer gewoon even, maak het speciaal aan het begin. En dit is eentje die 12 november, over een paar weken, wordt opgeleverd in Nuenen. En Nuenen is een heel klein dorpje naast Eindhoven. Maar het mooie van Nuenen is, daar heeft Van Gogh gewoond en gewerkt. 1883, 1885. En daar komen best veel toeristen heen om te kijken. Hè, omdat het een beroemde schilder is. Alleen het probleem van die plek is... Er is niks te zien. Er is niks te zien, want Van Gogh is dood. Hè, ja, daar heb je dus niks aan. En de schilderijen hangen allerlei in musea. Dus ja, daar staan wat bordjes in het Nederlands. Dat is ook een beetje lullig. Dus je voelt hem niet. En dus provincie en de stad kwam naar ons toe en zei, Daan, kan je iets maken om die plek weer tot leven te laten komen? En daar zijn we toen mee begonnen. Eigenlijk die glowing lines die je net zag in 50.000 kleine steentjes zijn gaan hakken. En gaan kijken naar de schilderijen die hij later maakte in Parijs. Hè, de Starry Nights. En ook hier weer, ja, kijk, dit soort koppelingen. Ja. Zeg maar stop. Of zeg maar niet stop. Stop. En dit is wat we nu aan het bouwen zijn. Dus een fietspad in de krullen à la Van Gogh. Laat zich overdag op, kloot na tot 8 uur lang. Door een gebied waar hij heeft gewoond en gewerkt. Een eerste kilometer. En hier zijn we het eerste stuk aan het aanleggen. Dus overdag ziet het er gewoon uit als een normaal fietspad. Nee, dit zijn onze heimans vriendjes, druk aan het werk.
Wat? Ik ben ook hard aan het werk. Ja, ik snap het. Was dit grappig? Oké. Whatever. We hebben elkaar allemaal nodig, et cetera. En dus dit is hem. Laat ik hem nog een keer zien. En dit is hem 's avonds. Echt heel gaaf. Dus zo zie je dus dat iets wat heel praktisch begint, ook iets heel poëtisch kan zijn. Daar is een soort koppeling in mogelijk. En al dit soort projecten, hoe ik je nu ook vertel, weet je, je moet me niet verkeerd begrijpen. Het is niet dat het makkelijk is. Hè? Het is niet van, ik heb een idee en je belt een minister, hè? Of ze belt een burgemeester en dan ga je met een mooi team van mensen eraan zitten en ta-da-da-da. Er is natuurlijk ontzettend veel gedoe om een beetje goed te krijgen. Dat gaat niet vanzelf. En ik merk dat ook heel sterk, dat als je iets maakt, met name in Nederland, hebben we toch een beetje de neiging om elk goed nieuw idee, als je dat presenteert aan je vrouw, of aan je baas, of aan je vriendin, of aan je collega, we een soort intrinsiek Nederlandse neiging hebben om dat nieuwe idee te replyen, beginnend met 2 woorden. Dit weten jullie echt veel te goed. Dit is niet gezond, dit hoor. Dit is niet. Ja, maar. Hè? Het is te goedkoop, te duur, te langzaam, te snel. En net zoals jullie zat daar een ontzettende frustrering in vanuit mij. Van shit, we moeten toch verder. Het gaat niet om dat geld, het gaat niet om dat capital. Maar je moet dat verlangen om te ontdekken prikkelen. En dus toen zijn wij eigenlijk ook weer voor onszelf begonnen. En hebben we deze stoel gemaakt. En dit is inderdaad de beroemde ja maar stoel. En het lijkt een normale stoel. Alleen het grappige daaraan is dat hij een heel klein stemherkenning elementje erin heeft. Die hebben we gejat uit een van die intimacy jurkjes die je aan het begin zag. En op het moment dat je daarop zit en je zegt die 2 vervelende, irritante shitwoorden, krijg je een korte, maar kan ik, naar eigen ervaring kan ik ze zeggen, een behoorlijk heftige stroomstoot op je edele achterste. En het grappige is dat al onze opdrachtgevers ook een beetje bang zijn voor ons nu, als ons bezoeken. Dus het heeft een soort filtering werken, dat vind ik er wel goed aan. Dus we hebben er maar 1 gemaakt. Hij is niet te koop. Maar dus weg van de ja maar. Weet je, we houden ons te klein. Maar dat is echt zo. Maar dat meen ik serieus. We houden ons te klein. We gebruiken ons brein nog niet. We denken nog niet als een netwerk. Er is onwijs veel geld. Er kan van alles. Maar we moeten onszelf er niet in beperken. Het is een leugen. Het is gewoon een leugen. Die moet je niet geloven. Dat is gewoon niet waar. En dus het is aan jouw job om die shortcut of die disclaimer om eromheen te gaan werken. En vanuit daaruit dingen te gaan maken. Dat is iets in ieder geval wat ik heb geleerd. En ook hier, reizend door Europa, maar ook Beijing. Je ziet hier de stad. Een stad gevuld met smog soms zo erg dat je bijna gaat roken om jezelf weer gezond te voelen. Het is echt. Dit is maandagochtend, kan je nog een beetje om je heen kijken op je 30e verdieping. Dit is vanuit mijn kamer. Of boven is dinsdag en woensdag, als alle autootjes en alle fabriekjes weer gaan draaien. Smog, luchtvervuiling. En weet je, ook daarin, ik hou van techniek. Techniek is een verlengstuk van ons. We kunnen reizen, we kunnen delen, we kunnen praten, we kunnen creëren. Maar techniek heeft ook iets sinisters. Hey, techniek heeft ook een soort bijeffect wat we helemaal niet hadden kunnen bedenken. Wat in ons gezicht springt en denken, wow, wat moeten we hier nou mee? In dit geval, een land groeit zo snel dat het luchtvervuiling krijgt en ook niet precies weet wat het daarmee moet. Een stad van Beijing, de burgemeester, heeft een $165 miljoen programma nu gestart om zijn stad smogvrij voor eind 2017 te krijgen. Want expats gaan weg, kinderen hebben longkanker op een 6e, mensen leven 8 jaar korter. Het is gewoon nasty. En trouwens, 60, 70 jaar, of in de jaren 60, 70 hadden we in Nederland en Londen precies hetzelfde probleem. Hè? Maar we hebben ons daarin aangepast. Maar zo'n stad is daar nog naar op zoek. En ik keek daarnaar vanuit mijn hotelkamer. En ik keek daarnaar en ik verbaasde me eigenlijk. Ik denk, holy shit, dat kan toch niet? En aan de ene kant dacht ik van, oké, dan moet je Greenpeace bellen en UNICEF en elektrische auto's en schone industrie. We weten allemaal de antwoorden en dat het allemaal heel slecht is. Maar hoe gaan we daar nou komen? Want we, China, Nederland, jullie, we gaan niet minder doen. We willen meer gaan doen.
We gaan echt niet allemaal fietsen, weet je. We moeten niet minder gaan vliegen. We moeten slimmere vliegtuigen gaan bouwen. Dus hoe kan je dat proces een soort versnellen? En ik keek daarnaar, naar die lucht, en ik denk, hey, maar op een gegeven moment, misschien Van Gogh, hè, heeft zo'n verf. Misschien heb ik wel mijn smog particles. Misschien is mijn fijnstof wel mijn verf. Misschien kan ik daarmee gaan ontwerpen. En ik moest heel erg denken aan toen ik nog... volgens mij was ik toen een kind van, 6, 7, 8 jaar oud. En dan ga je altijd naar die verschrikkelijke verjaardagsfeestjes waar je naartoe moet. En dan pak je maar zo'n ballon, hè, zo'n plastic ballon. En dan ga je daarmee spelen. En het gave van die ballon eigenlijk is dat als je hem gaat opwrijven, omdat je een beetje je verveelt je, dus je gaat er een beetje mee spelen. En dan wordt hij statisch. Dan gaat hij haar zo opladen. Hè, zo, en dat vind ik zo raar. Het is puur techniek. Het is puur natuur. En toen dacht ik, hey, misschien kunnen we daar iets mee doen. Misschien kunnen we eigenlijk die smog gaan opzuigen. Als een soort smogstofzuiger met statische elektriciteit. Ook omdat het gaat over mensen. Hè? Air Quality Index op 500. Zie je die tag eronder? Beyond Index. Volgens mij is dat gewoon een hele nette manier van een ambtenaar om ook te zeggen van... ik weet het ook niet meer. Ja, voor je beeldvorming, als het boven Nederland, boven de 50 is in Nederland, mag je niet meer bouwen. Hè? Dus het is echt, het wordt bijna fysiek, het wordt bijna massa. Dus we begonnen te spelen met dit idee, samen met fijnstof-experts zoals Bob Eurst van TU Delft en andere experts. Waarin we eigenlijk de grootste smokstofzuiger van de wereld nu aan het bouwen zijn. Dus een statisch, elektrisch, een ionisch veld, wat de smok opzuigt, 50 bij 50 meter. En daarmee creëren we het schoonste plekje van Beijing. Dus nieuwe wereld, oude wereld. Hè? Even. En we maken het op zo'n manier, dus ik ga niet te technisch worden, vind ik niet leuk. Maar even, vieze lucht komt er bovenin, wordt eigenlijk gereinigd door veilige technologie. Het verbruikt ongeveer hetzelfde als een normale stofzuiger, een 1100 watt. En dus de schone lucht komt eruit en we sturen dat een beetje aan, zodat er een soort bubbel van schone lucht ontstaat. Waarin je eigenlijk letterlijk een plek maakt die 75% schoner is dan de rest van de stad. En dat ga je echt ruiken, hè? Dat voel je, je ziet het verschil. Waarin we heel duidelijk zeggen, oké, dit is niet dé oplossing voor smog. Hè? Ik hoor een paar van jullie denken. En dat is ook zo, het is niet dé oplossing. Maar ik ben die factsheet discussies zat. We weten allemaal wel hoe het moet, maar hoe gaan we daar nou komen? En dus door een plek te maken die gaat over die toekomst. Hè? En voor de meeste Beijingers is dit gewoon een soort sneeuw in Afrika. Hè? Die hebben dat nooit meegemaakt op die manier. Doordat je die toekomst tastbaar maakt, kan je daarna samen gaan werken om zo'n hele stad smogvrij te maken. Maar maak hem tactiel. En dat is opeens heel fascinerend. We hadden ook een 8-9 minuten met de president van China, hè? Toen hij voor de Nuclear Summit hier was op het paleis. En dat was binnen kamers. En toen liet ik ook dit aan hem zien. En toen zei ik ook tegen hem, we are inspired by your smog. en alle ambtenaren werden een beetje zenuwachtig natuurlijk, het is een gevoelig onderwerp. Maar hij kon het wel waarderen. Dus we begonnen natuurlijk heel duidelijk te realiseren van, we moeten als een netwerk denken, willen we dit realiseren in die zin? Willen we dit kunnen bouwen? Want de eerste meeting die ik met de burgemeester van Beijing had, keek hij me aan en vroeg hij letterlijk, where's your boss? Ik zo, I am the boss. Hij zo, no. Dus Jet Bussemaker, een paar maanden later, onze minister van Cultuur en Educatie, meegenomen, MOU ondertekend met haar counterpart, collega. Nou goed, en toen kwam het over, where's your boss? Yeah. Maar ook daarin beginnen we te leren. Het gaat om een hoop geld, maar we willen ook, het gaat niet alleen om de techniek, het gaat ook om mensen erbij te betrekken. Dit is smog. Dit is de poeder die we aan het opzuigen zijn in de eerste pilots die we aan het maken zijn. Dus dit is wat je inademt. Ook in Nederland trouwens. Hè? Even, dan zit je op een 44. Niet lekker. En we keken hier naar en we hadden echt letterlijk bakken van dit spul in de studio staan. Hè? Die we hadden opgezogen in de eerste test die we voor het park aan het doen waren. En we keken naar die bakken eigenlijk. En die moesten weg, want we wilden weer met nieuwe projecten aan de gang gaan. We zijn met een nieuw project in Schiphol, een centraal station in Amsterdam en in Stockholm bezig. Dus we hebben die ruimte nodig, hè? Even heel praktisch.
En we keken daarnaar en we hadden zoiets van, ja, is dat nou chemisch afval? Wie moeten we daarvoor bellen? Wat moeten we ermee? Ja, nee, dat is wel heel praktisch. Ja, shit, dat moet weg, help. En toen zei iemand in die studio, een hele slimme jongen, en die zei, nee, stop. Dat is geen afval. Want in die nieuwe wereld, afval bestaat natuurlijk niet. Kom op, dat hebben we toch de hele tijd lopen leren. Afval voor de een is voedsel voor de ander. Denk als een cirkel, denk als een netwerk. En dat vond ik eigenlijk wel heel bijzonder. En toen ben ik eigenlijk weer opnieuw gaan kijken naar dat vieze, gore troepje wat hierin zit. En we realiseerden ons op een gegeven moment dat 42 tot 48% van dit spul bestaat uit koolstof. Van alle vieze autootjes en steenkoolfabriekjes en zo. En toen zeiden we iemand ook in de studio van, hé, maar wat gebeurt er nou als je koolstof onder hoge druk zet voor een tijd? Dan krijg je diamantjes. Nou, dat kost echt heel veel energie, dus dat gaan we niet doen. Maar wat we wel gaan doen is dit. Dit is als we het een half uur onder druk zetten, of zelfs ietsje korter. Het gaat kristalliseren. En toen zijn we smokringen gaan maken. En dus door een ring te delen, doneer je 1000 kubieke meter schone lucht aan de stad Beijing. En we gaan een eerste pilot trouwens doen in Rotterdam eind volgend jaar. En het grappige is dus ook, opeens maak je mensen onderdeel van de oplossing in plaats van het probleem. En de gruwelijke winst die we op dit moment aan het maken zijn met die ringen, die ja, hallo. Ik ben helemaal gek. Maar de winst die we aan het maken zijn met die ringen, die financiert ook weer het park. Dus we hebben die bloody bank niet meer nodig. Dat is ook heel fijn. Dus zo, dat was zo wonderlijk. Dus je weet nooit waar die oplossing opduikt. Je weet nooit wat je van elkaar kan leren. En ook hier weer, onze minister, die zo vriendelijk was om naar Beijing te komen. Hier zie je haar de eerste prototype van de smokkering cadeau krijgen. En ik weet niet waarom ik dit vertel, maar goed. Dus, en nu, dat is ook wel leuk, als je dan toch bezig bent, ja, gaan we gewoon een hele serie maken. Dus voor de heren zijn we cufflinks aan het maken, we kunnen een award of oorringen, et cetera, et cetera. Dus opeens zitten we in de smokbusiness, weet je wel. Dat is ook heel raar geworden. Dus misschien ter conclusie, dit is, dames en heren, in alle serieusheid, dit is denkelijk wat we met z'n allen moeten doen. We moeten weer gaan koppelen. Hè, tussen de fantasie en de wetenschap, tussen de technologie en de poëzie, tussen het super, super praktische en het hele mooie poëtische. En die tijd is nu, hè. Ik denk 5, 6 jaar geleden had iemand zoals ik, had zo'n directeur van Heijmans gewoon een stukje kunst van mij gekocht, als hij me leuk vond, en het ergens in de lobby gezet. Hè, en gezegd, ja, we hebben ook een rozenbottel. Hè. Even, oh, rozengaarden, whatever. Hadden ze het gewoon als decoratie gezien. Nee, dat meen ik echt. Nu, omdat die dingen crashen, zijn partijen op zoek naar nieuwe oplossingen, naar nieuwe ideeën. Maar dan moet je hem wel pakken. En dan moet je hem wel gaan claimen. Dus je moet nieuwsgierig zijn. Je moet die toekomst gaan toe-eigenen. En als je op het moment dat je dat gaat doen, vanuit een entrepreneurkant, vanuit een ideologiekant, vanuit een maakkant, dan is er echt nog een hele wereld te ontdekken. En ik heb gewoon onwijs veel zin om samen dat met jullie allemaal te gaan ontdekken. All right. Dankjewel. Daan, ja. Wauw, wat een energie. En wat een ideeën. En wat ik me dan afvraag, heb je nou nooit momenten dat je denkt, nee. Je, wat moet ik kiezen? Nee, niet? Dus je keuzes moet maken. Ja, tuurlijk. Ja, zeker. Want je moet heel erg gaan editen. Je moet heel veel nee gaan zeggen om een goede ja te krijgen. We hadden bijvoorbeeld de property developers in Beijing, die zagen dat project. Die zeiden, oh, clean air, big money. En die wilden dan dat we het alleen maar voor de happy few zouden gaan doen. En toen hebben we gezegd, nee, we willen dat het openbaar is, dat het publiekelijk is. En ik heb ook, net zoals jullie, 2 business developers, 2 managers in de studio. Hè, die dus mijn ideeën en wat de klant wil en wat er kan. En proberen in een soort betekenisvolle balans tussen tijd, geld en energie haalbaar te maken. En daarin hebben we een hele discussie gehad. Gezegd, nou, dat gaan we dus niet doen. Hè, we gaan hem openbaar houden. Maar anders had dat project een stuk makkelijker geweest. Dus ja, je moet heel streng gaan selecteren.
Dat kan ik me voorstellen. Want dat pusht de kwaliteit. Dat behoudt ook de kwaliteit en de authenticiteit van het project. Ja. Nee, dat zie ik hier ook gebeuren. Ik bedoel, ik heb daar zelf ook wel eens last van, keuzes maken. Ik zie het leven altijd als één groot ontbijtbuffet met allemaal lekkere taartjes. Ja, dat je denkt, voor je weet ben je misselijk. Ja, precies. Zoveel. En je hebt ook zoveel innovatie en goede ideeën. Ja. Maar er zijn vast vragen vanuit de zaal. Kom maar op. Wat is je businessplan? Nee, toch? Nee. Gaan ze dan niet vragen, toch? Zijn er nou naar aanleiding van dit verhaal geen vragen? Zijn ze nou opeens allemaal stil? Dat kan ik me nou echt gewoon niet voorstellen. Anders wees ik iemand aan, hoor. Is er een vraag? Want we hebben ook microfoons, hoor. Ja, er staat iemand bij u met meneer achterin. Microfoon. Ja. Sta even op als je wil. Zeg even wie je bent, als je wil. Jan? Ja, hij staat aan. Ik hoor je. Er was nog iets met een jurk, geloof ik. Kom je weer terug op die jurk? Volgende vraag. wat wil jij ermee? Wil je hem een keer dragen? Die jurk? Ja hoor, kom maar op. Nice. Dat durf ik. Ik heb hier... zou ik hier een microfoon mogen voorin? Goeie vraag. Ja, dankjewel. Volgende vraag. Ja, ik heb hier een meneer waar de microfoon naartoe gaat. Sorry, gaan we daar naartoe. En dan hierachter zo ook nog, hè? Ja, nee, ik vind vragen leuk. Dus kom maar op. Ik mocht aan de vorige spreken. Ja, en zeg even wie je bent. Dat is wel mijn naam is Bas van der Werk in Rotterdam. Leuk. Rotterdam. Ik mocht aan de vorige spreker geen vraag stellen, dus ik doe het gewoon aan jou. Wat zou jij op Mars gaan doen als jij de kans krijgt? Niet. Nee. Ik waardeer echt het Mars, maar ik blijf lekker hier. Oké, dan stel ik de vraag anders. Wat voor idee zou je de mensen meegeven om daar te gaan doen? Misschien iets met die jurk? Nee. Creativiteit. Ja, hoe zeg ik dat? Weet je, dat het verlangen om te maken, te ontdekken, dat het allerbelangrijkste is. En dat misschien dat we daar de kans krijgen om het wel goed te gaan doen. Maar misschien is dat heel naïef, hè? Maar eigenlijk, even niet respectloos naar Mars hoor. Ik denk ook dat er mensen zijn die moeten daar naartoe gaan. Maar ik blijf lekker hier. Ik ben laatst gaan duiken, net buiten Bangkok. Drie uur van Bangkok rijden. Ben ik de diepzee gaan duiken. En dan heb je van die jellyfishes, hè, van die kwalletjes diep onder water. En die geven gewoon licht, hè? Dat is echt bizar. En die hebben helemaal geen zonnepaneel of geen eco-aansluiting of een onderhoudscontract of KPI. Of noem je dat KPI? Nee, anyway, allemaal hè, van, of een ROI of een LOI. Die geven gewoon licht om te communiceren met elkaar, om dieren af te schrikken. En dat is zo fascinerend. En ik kijk ernaar en ik begrijp het niet. En dat vind ik er zo mooi aan. Dus er is nog zoveel hier te ontdekken, hier te updaten, hier aan te passen. Dus met alle respect, ik laten we het eens hier even strak trekken. En dan mogen we door. Ja. Ja, Daan, ik heb hier ook nog een vraag voor je. Ik geef even de microfoon over. Mijn humble opinion, ja. Ik vind het prachtig. Zeg even wie je bent. Mijn naam is Mark Hetsen. Dat is wel leuk. Flevoland, want anders zat ik hier niet. Oh ja. Ik vind het een prachtig inspirerend verhaal. En het mooie ervan vind ik dat jij... Jij kunt vertellen dat wat bij mij allemaal binnen leeft, zeg maar. Ik vind het heel lastig om dat naar buiten te laten komen. Hoe kun jij mij blijven over mij heen blijven blazen, zodat het lotusblaadje, zeg maar, open blijft? ik denk dat je gewoon moet gaan doen. Weet je, want als ik het kan jij het ook. Nee, maar dat is echt zo. Nee, want dat is echt zo. Want bedoel, er zijn geen rijke papa of mama. En ik heb dezelfde bullshit die jij hebt, heb ik net zo goed. Nee, maar ik heb ook continu mensen die zeggen, dat mag niet, kan niet. Ja, dat werkt niet zo goed. Ja. Oh, het is een proces. We moeten dingen leren. Doe nou even, weet je. Dus dat blijf je houden. Dus, maar wat denk ik de kunst is vandaag de dag, is zoek die niche op. Zoek van wat jouw idee is, wat jij kan, wat jouw talent is. Waar is dat nou het meest waardevol? Is dat binnen een bedrijf? Is dat voor jezelf? Is dat een overheid? Is dat Nederland? Is dat Mars? Is dat Spanje? Dus toen we opeens intimacy koppelden aan Lacoste, of opeens het idee van die verven koppelden aan Heijmans, of opeens het vieze stukje poeder aan een Beijing burgemeester lieten zien, toen gingen dingen opeens realiteitswaarde krijgen. En dat is misschien wat we kunnen leren vandaag de dag. En het mooie is,
een Feike Sijbersma van DSM of een minister zijn heel erg op zoek naar dat nieuwe, omdat het oude niet meer werkt. Dus dit is juist die kans, die is er juist vandaag. Veel meer dan 4, 5 jaar geleden. Dus, maar dan moet je hem wel pakken. Ja, ik blijf weg bij de Jamaar nu. Dank je. Ja, dankjewel. Ja. Volgens mij hadden we hier ik zeg ook niet dame, dat het makkelijk is, hè, maar ik zeg wel dat het nodig is. Ja. Komt de microfoon jouw kant op? Ja, praat maar gewoon door. Ze zet hem als het goed is, gaat hij nu aan. Zet die mic eens aan? Nee, nog niet. Kunnen we geluid krijgen? Ja. Ja. Je bent hoi. Esther Doornbos uit Zwolle. En ik wil eigenlijk weten, waar kan ik zo'n ring kopen? Ah, nou die kan je krijgen. En ik denk dat we begin mid volgend jaar lanceren in Rotterdam. Dus dan moet je eigenlijk voorstellen, dan ga je naar dat park toe. En dat is dan het schoonste plekje van de stad. En dat is waar die ringen ook worden gefabriceerd en dergelijke. En we zijn bijvoorbeeld nu met een aantal partijen, zoals een Eneco of een havenbedrijf en dergelijke. En die doen een soort investering. En in ruil daarvoor krijg je een x-aantal ringen. Dus we gaan de ringen niet individueel verkopen. Dus als dat pakketje rond is, dan mag je daarheen en dan mag je er eentje mag je er meenemen. Ja. Is leuk, hè? Ja, ja. Ik heb er ook zin in om het te zien. Dan mag de microfoon een stukje naar achter in de zaal, want daar zit nog, nog twee dames. We hebben nog wel 2, 3 vragen, toch? Ja. Twee? Ja. Zoiets. Ja. Als je je antwoorden niet te lang houdt, ja, dan kan zal het ik wel. Dat doen? Ja. Okay. Ja. Zo, subtiel, hè? Subtiel. Ik ga nog een keertje komen. Ja. Die jurk kan je ook wel vergeten. Ja, sorry. Ja, dat was een vraag. Ja. Ja. Ik moet ook geen lezing meer op zaterdagochtend geven. Vraag, ja. Sorry, de... Nee, we hebben hier even een technisch... Kan de andere microfoon nou, anders, misschien die kant op? Anders herhaal ik hem voor je. Nee. Zeg het maar, ik herhaal de vraag wel. Ja. Ik moet me introduceren ook. Ja, zeg het! Ja. Anna-Maria Versloot, theatermaker, filmmaker bij het Kamer Operahuis in Zwolle onder andere. Voilà. Ik vroeg me af hoe jij je team samenstelt en hoe die expansie is. Want met een zeker. Ja, nee, dat is een goede vraag. De vraag is, hoe zit je team in elkaar? Nee, dat is zeker, het begint met het idee. Het begint met mij, met een visie. Maar daarna heb je ook vakmensen nodig. Dus ik heb een team van 10, 12 mensen nu. De helft zijn techneuten, dus de whizkids, om het zo maar te zeggen. En de anderen zijn echt designers en architecten. En die zitten gewoon in een 2, 3.000 vierkante meter loods, allemaal testen, prototypes te maken. En de helft doen we in eigen opdracht, financieren we zelf. En de andere helft is in opdracht van een stad Lyon, een stad Beijing, een Heimans, et cetera. Tweede studio is Shanghai, om te kijken hoe die wereld zich daar ontspiegelt. Maar per project maken we ook team-ups. Hè? Dus zo'n smokproject maken we een team-up met Bob Ursum, wat een van de fijnstof-experts is van TU Delft. Of bijvoorbeeld, ik weet niet hoe ik een weg moet bouwen. Ik weet nog steeds niet hoe ik een weg moet bouwen, maar ik heb wel een idee over de toekomst van de weg. Dus dan ga je met een Heimans samenwerken. Dus door die samenwerkingen kan je gewoon klein of niet te groot zijn, maar toch grootse dingen doen. En gewoon 2, 3 goede business developers, 2 ex-Deloitte-dames. Die gewoon heel goed die structuur kunnen aanbrengen. Hè, het kunnen managen, de verwachting die ik heb, de klant, de wereld, de relevantie. Maar dat zijn hele organische, hybride processen. Die niet, dus er zijn wel Excel-sheets, maar ze worden wel elke keer aangepast. Ja, zeker. Laatste vraag. Ja, we hebben nog 1 vraag inderdaad. Ja hoor, maar ga even staan als je wil. Sorry. Ik zet je even in de spotlight, maar dat is leuk. Dan gaan mensen je straks aanspreken van wat heb je goede vragen gesteld en dat soort dingen. Ik ben altijd bezig met medische innovatie. Dat is natuurlijk een soort sigaretten hebt. Ja. Om maar iets te noemen, ja. Ja. Nou, nee, dank je voor je. De vraag was, hoe zit het met medische innovaties? Ik werk in fascinaties, of ik werk eigenlijk in obsessies. Hè? Dus ik heb iets met dat mode gehad, toen iets met dat wegen. Nu zitten we heel erg in dat luchtvervuiling, of die clean tech. En het is grappig dat je dat zegt, want waar ik nu mee bezig ben, inderdaad de toekomst van gezondheid, de toekomst van voedsel. Hè? Dus we zijn bijvoorbeeld bezig met een vitaminesticker,
die als een soort bonuscard extreme plakje op je lichaam kan detecteren hoeveel vitamine A, B of C je nog nodig hebt. Babbelt met de rest van de winkel. Dus als je de winkel binnenloopt, producten die goed voor je zijn ligt erop. Producten die slecht voor je zijn worden gedimd. Dat soort shit. En dus, nee, maar van, want ik ken mezelf eigenlijk niet echt. Nee, ik ga nu één keer per jaar naar een dokter en die zegt, u gaat nog niet dood. Dus ik ken mezelf eigenlijk niet echt goed. Dus hoe kunnen we techniek gebruiken, niet als George Orwell om te domineren, maar om onszelf te ontdekken, om onszelf gezond te houden, om onszelf te verlengen. En dat je ziet het, ik ga weer een lang antwoord geven, sorry. Die wearables, hè, dus draagbare technologie, zie je enorm opduiken. Ook omdat de Achmea's en de Egons van deze wereld, de verzekeringen, dat wordt allemaal duurder en ouder en langer. De supermarkten zitten ook in een netwerk. Dus hoe kan je gezondheid en health innovaties daarin introduceren? Nou, dat doe je door de sectoren te schakelen. Hè? Dus van het ziekenhuis en de arts en de supermarkt en de zorgverzekeraar en de overheid en het bejaarde. Die moet je met elkaar laten babbelen. En je moet zelf tools ontwikkelen om jezelf gezond te houden, om jezelf te informeren. Dus ja, je kan mid volgend jaar wel wat nieuwe. Als we jullie dan weer zien, volgend jaar hier, zal ik jullie dat laten zien. Alright. Veel plezier vandaag. Ja. Okay.